zijn in Bern, Zwitserland. Er wordt een demonstratie gehouden tegen de opwarming van de aarde. De auto is een Range Rover. Een Sport HSE uit 2012. Een zware auto, veel luchtweerstand, hoog brandstofverbruik. Slurpt 20 liter brandstof voor een ritje van 100 kilometer. Niet bepaald een auto die goed ligt bij milieuactivisten. Dankzij de kapperszaak kom ik erachter dat de auto in de spijkergassen geparkeerd is. Je mag daar alleen laden en lossen. Geen kapper kan je in die tijd knippen die staat voor laden en lossen. Of is de Rover niet van een klant, maar van de kapper zelf? Hij komt even wat spullen afgeven, shampoo, gel, aftershave. De vrouw in het midden heeft dikke pret. De man met het petje vermaakt zich ook, kan verband houden met de fles wijn die hij vast heeft. De mannen op de stoep van de kapperszaak zien alles behalve de lol van de situatie in. Waarom de auto niet weggehaald toen de stikkeren begon? Omdat de straat toen vol demonstranten stond. Als het eenmaal zover is, is er geen doorkomen meer aan. Het geheime recept van de krabbenburger is beter beschermd dan ons klimaat, meldt een karton op de motorkap. De krabbenburger is de hamburger die stripheld SpongeBob SquarePants serveert in restaurant De Korstige Krab. Is een vegetarische hamburger. Op de letters Rover is een gele sticker geplakt die oproept reclame af te schaffen. La pub nous fait dépenser. Reclame zet ons aan tot uitgeven, dépenser, maar schakelt ook ons denkvermogen uit, dépenser. Links op het raam een plakkaat van SICP, de Communistische Partij van Turkije. Is weinig over te vinden op internet. Misschien weten de mannen op de stoep er meer van. Als je het allemaal leest, begrijp je het gevoel dat voor een beter klimaat omverwerping van het kapitalisme een vereiste is. Op de bumper zitten twee stickers die in de verste verte niet met klimaat te maken hebben. Small Dicks Matter, een organisatie die zich inzet voor mannen die klein geschapen zijn. Eat More Ass, een club die kontbeffen promoot. Alle twee zijn heel netjes opgeplakt. Je gaat bijna denken dat ze er al zaten.